Welkom bij onze economie-PO. Dat is een groenstructuurplan van Tenaat. Wij moesten voor economie en anderen voor AK moesten wij een groenplan maken voor een bepaald stuk. En daarbij moesten we dan een biodiversiteitsplan schrijven en een landschapsbiografie maken. De leerlingen van het Dokkenga College HAVO-VWO in Dokkum binnen de laatste weken druk dwaande west met bioverskaat. Per klasse had de band in opdracht van de gemeente plannen betocht om het bioverskaat te vergrutschen. Deze ideeën presenteren ze aan experts in de IJsherberg. Ik zat bij aardrijkskunde en economie en bij aardrijkskunde hadden we bedacht om het tolhuispark te veranderen door extra bomen en planten en bijen en insectenhoteltjes, hokjes en weet ik wat. En bij economie zaten we ongeveer hetzelfde te doen, maar meer regionaal in de gemeente. Wij hebben ervoor gekozen om achter de Sionsberg een voedselbos te maken. Zodat dit de biodiversiteit zal bevorderen en zodat de ouderen bijvoorbeeld uit de Waadwente een groene plek hebben om in te kunnen vertoeven. Soms zijn er kleine probleempjes en dat is wel met alles dat je met een team moet doen. Maar het is uiteindelijk wel goed gekomen. De gemeente is van doel om together met de leerlingen echt iets met de plannen te doen. De baat voor u als gemeente is dat er juist jongelui hier iets van mij hebben en dat het later ooit bij hun beroepskeuze nog eens een plekje vinden mij, zodat wij het met het uitvoeren van ons beleid een stukje makkelijker hebben, een stukje begrip hebben en dat we draagvlak hebben daarvoor. En er zitten verrassende dingen tussen, want in elk plan, weet je, zij hebben natuurlijk op dit gebied geen ervaring, maar in elk gebied, in elk project zit wel eens één aspectje waar wij van als professionals of semi-professionals dan van denken van hey, dat is toch een leuk, verfrissend idee. Nou, dat moet je onthouden en meenemen. Want de leerlingen zullen het net lezen. Nou, als we instemming hebben vanuit de gemeente en van de Sionsberg en de Waadwente, dan hoop ik dat we het zo kunnen uitvoeren. En dat het plan ook echt verwezenlijk kan worden.